Mijn broer. Scrum voor Jurien van der Meer. Mijn broer. Ik ga een broer van 16. Daar ben je mooi mee kleden. Hij is net alleen een grutter. Hij maai, ik volg hem mee. Wil ik jongens het dooruit? Net menen dat het mooi. Maar Jan, mijn broer, die giet zijn gang. Die giet zijn eigen waar. Hij had de grootste kamer. Een eigen stereo. Er hoeft hem wat te wezen. Of hij krijgt het cadeau. Hij krijgt een eigen brommer. Ik krijg een oude fiets. En voor ik maar naar BZN, dan ben ik vierste lieds. Te Germ en werkje, je had altijd averij. En Boeshield krijgt er ook weer. Vol meer als mij. Ik vind het soms zo oneerlijk. Soms ben ik het meer dan zet. Ja jongens, dan ben ik altijd eerst. Kom jong, zie op, alweer.